staan hier bij het tuincentrum Life Garden in Oostburg. En ik ben wel eens benieuwd, wat zijn nu de leukste momenten van 2022? We zitten tenslotte aan het einde van het jaar. En waar kijkt men naar uit in 2023? Goedemiddag meneer. Goedemiddag mevrouw. Mag ik u eens wat vragen? Dat mag. Wat was voor u, we zitten nu aan het einde van het jaar, wat was nou voor u het leukste, het grappigste, het mooiste van 2022? 2022. Dat is eigenlijk wel dat is nog niet zo'n eenvoudige vraag eigenlijk. Vind ik. Het grappigste moment. Nou, nog niet zo lang geleden eigenlijk. Vorige week met Zwarte Piet. Kijk, Ja, alle kleinkinderen, elk jaar Zwarte Piet. Fijn. Laat me komen aan huis. Zwart, niet echt zwart. ja? En dan cadeautjes uitdelen en onder elkaar bezig zijn. Dat is ja, leuk moment. Gewoon gezellig, met elkaar. Oma er nog bij. Die oma leeft nog gelukkig en die kan nog allemaal van de kleinkinderen genieten. Ja, dus dat doen we elk jaar samen. Dat is bijzonder leuk om te horen. En nu zitten we natuurlijk na Sinterklaas in de kerstsfeer natuurlijk. Dit is natuurlijk het eind van het jaar. Terugkijken en vooruitkijken. Waar kijkt u naar uit in 2023? Nou, dat er een beetje minder ellende op de wereld komt. Ik denk dat ik daar niet de enige ben. Daar met dat gedoe in Rusland en weet ik het allemaal. Daar wordt geen mens blij van natuurlijk. Nee. En er zijn alleen maar verliezers en geen winnaars. Nee, en mijn beleving. Dus u kijkt uit naar meer vrede en meer Ja, zonder meer. gezelligheid. Ja. Dag mevrouw. Hallo. Hallo. Wij zijn hier bij Life Garden en ik zou u graag een paar vragen willen stellen. Mag dat? Ja hoor, Ja? ga je gang. We staan natuurlijk aan het einde van het jaar 2022. Ja. Wat was voor u nou een van de leukste, misschien wel grappigste dingen die u gezien heeft of meegemaakt heeft dit jaar? God jeetje, jij had ik me niet even kunnen voorbereiden buiten de camera om met ingewikkelde vragen. Het leukste, nou ja, ik ben hier komen wonen dit jaar. Wat fantastisch. Ja, dus dat is voor mij wel het leukste. Mag ik vragen waar u vandaan komt dan? Ja, nou, daar kan ik een heel lang antwoord op geven. Maar het meest recent kom ik uit het midden van het land. Dus Soest hebben we gewoond, regio Amersfoort. Wat leuk. Bent u voor werk hier naartoe gekomen of gewoon omdat u zegt van ik vind dit een mooie regio, blijven wonen, de Randstad is niet leuk meer? Nee, nou inderdaad, de Randstad is dus druk. Het is een cliché verhaal, maar het is waar. Daar wonen we heel dicht op elkaar. Ja. Hier is gewoon heel veel meer ruimte. En wij zijn wel hier nog met een speciaal doel naartoe gekomen, omdat wij een oude commandopost uit de jaren 60 op de kop hebben getikt in Oostburg. Maar we gaan ook de bunker weer een beetje uitbaten. Fantastisch. Dus fantastisch. Lijkt me echt helemaal fantastisch. En fijn dat u het inderdaad op zich genomen heeft om dat oude stukje dan weer in ere te herstellen en aan iedereen te laten zien. Ja. Het zijn best wel leuke momenten geweest natuurlijk. En dat ik ook weer een andere nieuwe toffe job heb waar ik ook heel veel plezier in heb. Ik werk voor het GGD-project, dus dat is op zich ook echt heel leuk. Met mensen omgaan, mensen helpen. Dus dat is echt, echt heel leuk. En, Waar kijkt u naar uit in 2023? Waar ik naar uitkijk, ons nieuwe kleinkind. Dat hij goed en gezond hij of zij geboren mag worden. Snap ik. Dank u wel voor dat u mij te woord wilde staan. Dank u wel. Nou, graag gedaan. Jongeman, we staan aan het eind van 2022. Jij bent natuurlijk nog niet zo heel erg oud. Maar wat vond jij nou het leukste van dit jaar? Wat heb jij nou als leukste ervaren? Dat moet ik even nadenken hoor. Was school het leukste? Nee, zeker niet. Nee. Naar de toppers gaan. Naar de toppers gaan. Jij bent naar de toppers geweest. Wat leuk. Ja, dat is super En leuk. wat vond je daar het leukste aan de toppers? Ja, dat is gewoon lekker hard. Oké, dankjewel. Mag ik aan u vragen als kerstvrouw, hoe heeft u 2022 ervaren? Wat was het leukste voor u in dit jaar? Nou, de kerstman en ik waren best wel een beetje bezorgd erover. Want ja, aangezien de elfen, en wij moesten wel
opdracht geven van wat moeten we dit jaar de kinderen nou geven. En gaan ze ook wel allemaal zo de kerst in zoals we normaal gewend waren. Met al die corona en perikelen en toestanden. Maar uiteindelijk is het wel goed gekomen. We zijn eigenlijk wel heel blij eigenlijk dat het toch wel positief is uitgevallen. En de spirit is gebleven eigenlijk. En vandaar dat ik hier ook ben vandaag. Want de kerstman en ik hebben de afspraak om toch af en toe een keer naar de hemel te komen. Of naar de aarde te komen. En de elfen zijn mooi aan het werk. En we hebben tegenwoordig ook WhatsApp op Noordpool. Oh, wat geweldig. Jazeker. Dus, en ik heb iemand de leiding gegeven. En af en toe krijg ik zo beeldjes door dat het allemaal goed gaat. Maar het was een beetje een vreemd jaar. We wisten ook niet zeker hoe het allemaal zou gaan. Uiteindelijk ben ik heel blij dat de corona toch wel flink verminderd is. En de mensen weer kunnen lachen. Dus we doen het beste. En we proberen altijd de mensen aan het lachen te krijgen. En zeker de kindertjes ook. Fantastisch. Ja. Dank u wel. En dank u wel dat u hier zulke fijne drankjes en eten rondbrengt om ons vandaag even te helpen. Dank u wel. Dankjewel. Ik ga verder met mijn werk. Wat is het leukste moment, een van de leukste momenten van dit jaar geweest voor u? Op mijn vakantie in Limburg met de kinderen en de kleinkinderen. Wat leuk. Bij het Guldal. Ik had zo lang geleden dat wij genoten hebben van allemaal lekker toppen te haren. Het was fantastisch. Ik zou er zo weer voor tekenen. Kijk, dat zijn leuke herinneringen. Jullie brengen dus eigenlijk gewoon een hele hoop geschiedenis over West-Vlaanderen als het gaat om de heemkundige kring. Natuurlijk gewoon in beeld. En dat moet je natuurlijk af en toe een keer vernieuwen, neem ik aan. Ja, we brengen boeken uit, we houden lezingen enzovoorts, dus tijdschriften. Dus ja, we proberen mensen gewoon te informeren over de streek. En dan hopen wij dat ze toch een bepaald historisch besef hebben en dat er niet dingen uit de streek maar opeens verdwijnen, waarbij je denkt, ja god, waarom heb je dat nu gedaan? Denk eens na, voordat je iets doet. Ik snap het. Ik wens u heel veel succes met het boek en met al het werk. En dank u wel.